Hallo, ik ben Marjolein van Viegen en welkom in het vertelbos Kathalijnehof. Mijn eigenlijke vak is taxidermist. Kijk, zoals hier. Ja, ik snap natuurlijk dat je niet begrijpt wat taxidermist is. Ik zet dieren op. En taxidermist komt dus van taxi, verplaatsen, en dermie, huid. Ik verplaats de huid. En terwijl ik zo bezig ben aan het werk met die dieren, dan zie ik of het een mannetje of vrouwtje is. Ik zie de doodsoorzaak. Ik weet waar ze gewoond hebben. Ik weet of ze gelijk dood gegaan zijn of een tijdje geleefd. En zo gaandeweg beginnen die dieren een beetje tegen me te praten. Ze vertellen hun verhaal. En toen dacht ik, als die beesten dat aan mij vertellen, dan moet ik dat verhaal over de dieren, over de natuur, ook aan jullie gaan vertellen. Dus vandaar dat ik begonnen ben aan het vertelbos Kathalijnehof. We gaan met elkaar nu op avontuur. Op avontuur in de natuur. Ga je mee? Nou, het leuke van op avontuur gaan is dat je niet van tevoren weet wat je tegen gaat komen. Dus ja, we zien gewoon. Wat vind je hiervan? Dat is een wilg. Dit bosje, de Kathalijnehof, is 2,5 hectare groot. En dat is eigenlijk aangeplant met heel veel bomen en struiken dicht op elkaar. Maar naarmate die bomen en struiken gaan groeien, moet je gewoon sommige bomen weghalen om anderen de ruimte te kunnen geven. En toen zei ik tegen mijn zoon, joh, jij hebt de kettingzaag mee, zaag jij even deze wilg tot brandhout. Nou, en ik ging kijken en toen heeft hij dit ervan gemaakt. Is dat niet leuk? Zeker heel knap. Maar ik vind het ook zo leuk van die wilg, dat hij gewoon zich er niks van aantrekt. Er zit zoveel levenskracht in die wilg, dat hij gewoon weer uitloopt. Hé, zie je dit? Dit is een smidse van een zanglijster. Zie je? Want dan gebruikt hij zo'n steen, deze steen, die gebruikt hij om die slak op kapot te slaan. Ik heb hier ook eentje gemaakt. De zanglijster met een smidse. En die zanglijster is eigenlijk mijn allerfavoriete zangvogels. Je hoort hem in de vroege ochtend tot de 's avonds laat. En hij kan prachtig zingen. Weet je waarom dat een smidse heet? Nee. Nou, daar ken ik een verhaal van. Er was eens een smid. Een smid die zoveel van zingen hield. Eigenlijk had hij veel liever operazanger willen worden. Maar ja, zijn opa was smid. Zijn vader was smid. En wat word je dan zelf? Juist. Maar hij hield zoveel van zingen, dat hij de hele dag aan het zingen was. Wil je de rest van het verhaal ook horen? Dan moet je maar meekomen op de avontuurwandelingen. Zie je dat? Bloeiende acacia. Je kan hem hier ruiken. Lekker, hè? Ja. Nou we hier toch zijn, hè? Zie je die plant hier? Dat is een smeerwortel. Je hebt ze in het lila, in het paars en in het wit. En daar is een bij de nectar eruit aan het halen. Zie je dat? Dan maken ze een gaatje in de zijkant en dat bijten ze gewoon. En dan kunnen ze vanaf de zijkant die nectar eruit drinken. Dit is dus natuurontwikkeling. Want we hebben dit jaren geleden, 17 jaar geleden gekocht. En bomen en struiken neergezet. En dan weet je echt wel dat er een mus of een merel op gaat zitten. Maar de echte natuurontwikkeling, daar hadden we werkelijk geen besef van. En nou zie je gewoon wat gezaagd hout. Maar als je beseft hoeveel beesten hierin gaan zitten. Hieronder zit een konijnenpopulatie. Egeltjes zitten hieronder. Je ziet dat allerlei insecten, bijen, nou van alles, pissenbedden, van alles maar is hier gewoon zijn huisje aan het maken. Die vindt hier eten, die vindt hier beschutting. Hij is dood, hè? Ja, jammer. Maar ja, aan de andere kant niet jammer. Want zie je die gaten daar? Dat is gemaakt door een specht.
Een grote bontespecht. Die vindt daar allerlei kevertjes en spinnetjes in waar die gek op is. Oh, deze is ook heel leuk. Nou, is dit avontuur of niet? Dit is een spinsel van een spinselmot. Dat is een witte nachtvlinder met zwarte puntjes erop. Die rupsjes die maken een webje en daarin groeien ze tot ze groot zijn. Maar op het moment dat ze groot zijn, dan zou je denken, ja, dan gaan ze wel eruit. Maar ja, dan vallen ze zo'n 1,5 meter naar beneden. En je kan je voorstellen dat zelfs zo'n klein rupsje daar niet goed tegen kan. Dus wat doen die slimme beesten? Die spinnen een draad zo naar beneden. Echt vanaf dat spinsel zo helemaal tot de grond. En dan gaan ze als een soort acrobaatjes, tuimelen ze zo naar beneden. Hier zie je er eentje. Maar soms als je geluk hebt, dan zie je wel 10 van die wiebelende acrobaatjes. Kijk eens. Een netje. Een poel. Vol met beestjes. Kijk eens, wat leuk. Kijk, dat zijn ruggenzwemmertjes. Die zwemmen dus de hele tijd schoolslag op hun rug. En die hebben 2 paar ogen. Eentje paar voor als ze zo aan de oppervlakte zijn. En eentje voor als ze duiken. Een slak, een poelslakje. En dan zag ik ook een, oh kijk nou, kijk, salamandertje. Zie je dat? Hij is nog in een heel jong stadium. Ja. Hij heeft nog net achter zijn kopje kieuwen. Kijk eens daar. Dat is een jongen, ik kan het niet goed zien of kou of kraai. Ik denk. Zie je dat er een nestje in zit? Ja. Oh ja. Van? Ja, of een lijster of een merel. Even, ik weet het niet precies. Enig idee wat dit is? Het is een bijenkast. Sinds 2 dagen staat hij hier. En het is toch leuk? Ik zal het eens laten zien. Moet ik even het deurtje dicht doen? Kom jongens. Ga even weg. Ga maar even naar binnen jullie. Goed zo. Kijk. Het is een kast die gebruikt wordt voor demonstratie. Hij wordt meegenomen naar scholen. Dus ik heb hem nu eventjes en dan krijg ik een vaste kast. En vrienden van mij die hebben deze in eigendom. Dus nu ben ik eigenlijk nog op internet een mooi bijenverhaal aan het opzoeken. En instuderen, zodat ik hier ook een mooi verhaal over kan vertellen. Moet ik niet vergeten om hem weer naar buiten te laten. Kom maar dames. Tot zover de wandeling. We gaan nou met elkaar brood bakken boven het vuur. Wil je ook een keertje meelopen op avontuur in de Cathalinenhof? 28 juni is er weer een wandeling. Google gewoon eventjes Vertelbos Cathalinenhof.
dan kom je er gewoon in contact met mij. Zal ik het vuur even oplaaien?